So we got the ingredient again. When I have off, then I go with it. No, mommy. You call that huh? Mami kan eens met die taxi. Die video tekent dat 5 erin. Ja. Dat is in mijn video. Slaap een stuk. Ja, fuck mijn paarden gebroken is. Wat willen dan geven? Ja, vat. Gaat je eikel bezig? Ja. Hij kamer is betekend op Dat is warm hier. Kan ik hier slapen aan? Ja. Ja, dede. lang zoek was niet aan de lang. Ik heb lang zoek gezien. Ik ben op je. Met taas naar jullie. Op de kan je. Ik heb Maar maar niet kunnen leren zijn. een literse kas. Kom, kom, kom. Krijg klaar maar goed en gaan wassen aan. Zie je handen wassen? Jadi kamu sama, ik kom weer moet samen oppakken. Jadi het samen hier gemoest, jadi moet samen oppakken zo. Nee, ik ben er samen ook morgen. Ik zal die lachen morgen. Sim, jadi no, aku dari weer gaan, jadi wil ik oppakken. Nee, ik kan ook weer weg. Jadi is alles op mijn video. Man. En video kan ook liggen. Kom nog. Klik ik mijn video. Ik ga het er erg post. Oh, zei die goed is. Onthoud dat je highlight te maken, jadi van mijn TikTok account. Weet. Jadi, Waar? dat mijn phone. Nee, wel mee.